చిత్తత వాకి గిరిరాజుకి కృష్ణరామకి రాధామణ మోహనునికి అనంత కోటి వైష్ణవ వృందకి ఓడు ప్రేమానందే జగద్గురు శిలపాదకి జగద్గురు శిలపాదకి జగద్గురు శిలపాదకి హరి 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 ఓ హరి ప్రభు నమస్తే శ్రీ హరి Namaste Narasimhaya పరమహంస పరవిజకాచార్య స్తోత్ర శత శిశి మాధవ చరణ వృంద భక్తి విధాన స్వామి శిల ప్రపాద జయ విష్ణు పాద పరమహంస పరవిజకాచార్య స్తోత్ర శత శిశి మాధవ ఠాకు మహారాజ్ కీ జయ మాతా బావజీ మహారాజ్ కీ నామ సాయి సహ ఠాకు కీ జయ శ్రీ సనాతన సిద్ధ మహారాజ్ శ్రీ జీ గోపాల దాస్ కుమార్ స్వామి మహారాజ్ కీ జయ శ్రీ కృష్ణ చైతన్య ప్రభు నిత్యానంద శ్రీ అవైత గురాధర రాధాకృష్ణ గోపతి శాంతి నిరాధ
ਜਾਣੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹਮਾਇਤ ਕੀ ਜਾਣੀ ਨਾ ਬੰਦੀ ਜੇ ਨਾ ਸ੍ਰੀ ਧਾਮ ਕੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਧਾਮ ਕੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਉਹਦਾ ਧਾਮ ਕੀ ਨਹੀਂ ਮਨ ਕੋ ਕੋ ਵੈਸ਼ ਮੋ ਜੀ ਨੀ ਕੀ ਜੀ ਆਧਾਰ ਨੂੰ ਨਾ ਹੋ ਜੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਗੋਲੀ ਕਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਸੁਭਨ ਮਾਤਾ ਕੀ ਜੀ ਆਧਾਰ ਬਨ ਕੀ ਜੀ ਗੋਲ ਹਮ ਕੀ ਗੋ Dus we gaan we gaan nog zingen, wat taart snijden. Nu naar je spijt voor jou. Ik sta een taart eentje voor jou. Wat is die taart? Okay, come.
Wil je nou eten dan? Brunch. Ja, met je. Wat wil je voor eten, broer? Dankjewel. Nee, dankjewel. Hier, deze van jou. Die neem ik mee naar huis. Denk eerst wat je zelf doet. Maar ik doe dat helemaal. Nee, je kan toch wel vragen. We gaan natuurlijk eens bij boeddhisten gaan zitten samadhi. Maar je hebt toch een stadium boven de samadhi. Zo gaat het eigenlijk. Ja, laat het nou even daar zien. Niet zo, maar ja, dat je het even steunt als je het hebt. Heb je nou die vraag gesteld in de bouw? Bye bye. Ja, maar nog meer hoor. Ik heb het niet op de landen. Is zo trekker. Die doet mangaraat. Is het heerlijk? Ik heb een bar. Ik denk dat het lekker is. Ik heb een bar. Is het ook eerst in de boek? Ik heb een bar. Doe maar rustig even. Dat is een collega die jij gaat bekijken. Oh, want ze zei dat het voor haar familie een borstelkaart is. Jullie hadden het gehad bij de dingen. Je bent honger? Ik ga het niet aan de buurt.
Dat is de mens. Ja, of zo moet je niet naar je vader uitnodigen. Ja, dat is. Ik kan jij mezelf een beetje. Als iemand met een vader. Ja, ik denk dat mijn liefde. Ik ga bij mama. Ik geef je nog een baasje. Ja, oh, dit is voor mij. Nana, kom hier. Oh, nee. Als je het in vast hebt, dan blijft je systeem. Ja, ja. En iedere keer een andere is. Maar het is beter om van verschillende lezen te gaan. Dat is wat het systeem is. Maar weet wat ook. Verschillende toegewijden hebben verschillende realisaties. Hè? Dus daarom heb je toegewijden de verschillende invalshoeken. Van hetzelfde. Ja, ik begrijp het nog dat het toch fijn is om dat in persoon te horen. Waardoor ik het zo geïnspireerd ben. Blijf thuis zitten. Wat de naam niet is, eigenlijk onze hart opgevoed. Kom maar! Misschien het voor gaan lezen als we verdrietige dingen hebben leven. Ik heb de scheidings, al die moeite van Krishna, heer.
Ik heb het gezegd. Ja. Nou, ik denk dat het is. Ja, daarom het is heel. Dat is waar. Het is ook oh, je bent een En die werd vertaald en op een gegeven moment zei het woord.